Hey, fijne mens. Welkom of welkom terug op mijn kanaal. Fijn dat je kijkt. Vandaag gaan we naar een codependency casus kijken over opgroeien in een gezin met narcisme. Wat het met je doet. De casus van Sanne behandel ik vandaag. Ik heb nog een flinke stapel casussen. Ik ben ziek geweest. Flinke mannengriep te pakken of corona of COVID of hoe ze het ook noemen. Je hoort het misschien nog een beetje aan mijn stem. Ik zie er ook wel een klein beetje verkreukeld uit. Maar ik dacht, ik ga lekker even naar beneden, mijn bed uit. Filmpje opnemen, even mijn zinnen verzetten. Mijn naam is Lars Faber, 53 jaar, 20 jaar bewustzijnscoach. En ik behandel op dit kanaal codependency, narcisme, bewustzijn, spiritualiteit, innerlijk kindwerk, noem maar op. Dus als je dit interessant vindt, pak de popcorn erbij. Het is weer een wat langere casus. En ja, we gaan erin duiken. Hoi Lars, zegt Sanne. Hierbij wil ik graag anonieme casus voor mezelf insturen. Sanne is dus een pseudoniem. Mensen die de casus insturen mogen hun namen zelf kiezen. Dat doe ik niet voor ze. Maar dan weten ze in ieder geval als de casus aan bod is voor wie die is. Ja, anonimiteit is gewoon heel belangrijk. Dat in ieder geval niet de omgeving je ook nog eens een keertje te pakken gaat nemen op dingen die je eventueel deelt. Dus anoniem. Casus van mezelf insturen omdat ik de laatste maanden erg veel bezig ben met zelfreflectie en therapie. Mooi zo. Op dit moment volg ik schematherapie, top, en haptotherapie. Nou, onwijs goed al. En ik ben erg veel aan het lezen over onveilige hechting. Er komt hierdoor steeds meer uit het verleden naar boven. Ik twijfel enorm aan mezelf, aan mijn intuïtie en of ik mijn eigen patronen wel goed zie. Door je filmpjes te kijken wordt er veel duidelijk, maar nu ontstaat de twijfel of ik niet zelf een verborgen narcist ben, terwijl ik voor mijn gevoel veel meer neig naar de codependency kant. Misschien kun jij hier jouw objectieve visie opgeven. Tuurlijk, doen we. Ik zal beginnen met mijn testresultaten te vermelden. Daarbij schrik ik zelf al van de hoge scores en dat maakt me bang. Dus hier zitten al een paar elementen in. Die je noemt, hè, dus die belangrijk zijn. Dus dat is het bang worden, zelftwijfel, zelfkritiek misschien ook wel. Ik heb je casus niet helemaal doorgelezen, maar kijk hoor, hoe je op de critic scoort uit de Hardy van de test. Dat zijn twee verschillende testjes die ik de mensen die de casus insturen vraag te doen. Dus de Hardy van de test, die link ik ook allebei in de info, kan je gratis doen. Komt er vrij snel uit hoe je eigen Hardy van de test en codependency patronen eruit uitzien. En daar kun je ook van leren. Of enorm van schrikken, zoals Sanne, wat voor mij niet nodig is. Maar ik kan me wel voorstellen, dus op de victim score je 100%. Deze. En daar komt dus al gelijk die zelftwijfel vandaan. Dus de victim, die heeft meestal niet altijd gewoon diepe hechtingswonden. Echt diepe hechtingswonden. Schrik nou ook niet hiervan als ik dat tegen je zeg, want dat is natuurlijk ook bekend en er komt een heleboel naar boven, zeg je al. Het is niet om er nog een keer een stempel op te drukken, maar deze modellen, dus het denken op deze manier over stukken die je hart beschermen en die codependency patronen, is niet bedoeld om je stempels op te geven, maar is juist bedoeld om dat wat je normaal niet kan zien, zichtbaar te maken. Dus dit is er al en je wordt je er bewust van. En dan in eerste instantie schrik je je rot. Zeker omdat ik natuurlijk in filmpjes ook heb doorgegeven dat als de victim of de martyr hoog ontwikkeld is, dat die ook kan neigen op een gegeven moment als die extreem gaat ontwikkelen naar verborgen narcisme. Dat is ook zeker waar. Maar ik denk niet dat dat hier aan de hand is. Dus daar kan ik je bij deze al een klein beetje in geruststellen. Maar ik ga zo verder op je casus in. Dus je scoort 100% op de victim. Je scoort ook hoog op de love addict. De helperholic, control freak, allemaal zo rond de 70-80%. Dat betekent dat jij uit een chaotisch gezin komt. Dat is het beste wat ik daarover kan zeggen. Chaotisch gezin, dat is een term uit de hechtingstheorie. En dat betekent gewoon dat er geen weinig consistente aandacht voor jou was. Dan krijg je een gapend gat van binnen. En ik probeer voorzichtig te zijn met mijn woorden, want er is niks mis met je. Maar er is een leegte in je. Er is iets wat niet gevuld of niet gespiegeld destijds is. En daar ga je naar op zoek, daar ben je nu naar op zoek. En daar gaan we zo wel op inkomen wat dat precies betekent. Maar deze is dus het hoogst ontwikkelde victim. Dat betekent dat je veel onveiligheid in jezelf ervaart. Veel
validatie, dus veel erkenning buiten je zoekt. Nog niet zoveel zelfvertrouwen hebt. Waarschijnlijk gedonder krijgt in relaties. Daar komen we zo wel op. Daar heb je wel iets over geschreven. Dat. Laten we er gewoon verder in duiken. De scores zijn hoog en er is veel werk aan de winkel. Naast therapie heb ik ook je ademchallenge gevolgd. Mooi, want dat was een van de dingen inderdaad die in mij opkwam. Die ademchallenge is zeker voor deze imprint. Eigenlijk voor allemaal. Alle codependency types hebben een neiging om hoog te gaan ademen. Dus kan ik het aanwijzen? Je middenrif, ja, dat kan zakken waardoor je dieper kan ademen. Aan het moment dat je codependency verwondingen hebt, gaat het middenrif vaak vastzitten. Dus de hoogte van je zonnevlecht kan je niet meer zo diep ademen. En dan ga je dus hoog en oppervlakkig ademen. Waardoor je dus eigenlijk in een voortdurende staat van alertheid bent. Dat geeft weer een loop naar je hersenen, dat er iets aan de hand is. En dan kom je dus op een gegeven moment in zo'n visueuze cirkel terecht. Daar is die ademchallenge voor bedoeld, om je te gaan leren dieper, maar vooral langer uit te ademen. Daar zocht ik even naar. Ja, dus als je dus deze archetypes vertegenwoordigd hebt, dan ga je vaak hoog schrikachtig ademen. Waardoor je zenuwstelsel, dus in opperste staat van paraatheid, blijft steeds. Het is eigenlijk een soort stresstoestand, dat ervaar je misschien ook wel, daar heb je nog niet over geschreven. Maar je bent eigenlijk in een soort schrikstand, in een traumareactie. En daar blijf je in, totdat je gaat leren dieper ademen. Nou, daar ben je dus al mee bezig, mooi. Ah man, ik ben nog verkouden. Het was een ellendig griepje, maar hey, we zijn er weer. Dus de ademchallenge, daar was je mee bezig. En je hebt tot nu toe 2 ademcirkels bijgewoond in mijn woonplaats. Mooi. Want dat is de andere kant die je daar gaat doen. Dat is het versnelde ademen juist. Hè? Dat is om je emoties los te laten. En dat is ook echt heel belangrijk. Als jij zo scoort inderdaad, dan heb je gewoon veel verstopte emoties. Verstopt in de zin van die nog niet geuit zijn. Dus dat kan je fantastisch doen met die ademcirkels waar je dat doet. Super. Dus je bent hartstikke goed bezig. Uit de test kwam de Martin met een hoge score van 73,41 op de 2e plek van de Hard Defender test. En hier ben ik heel erg van geschrokken. Ik heb van de week jouw filmpje gezien over een rode vlag bij verborgen narcisme. En in dit filmpje geef je aan dat de Martin hier een grote rol in speelt. Ik voel me nu een heel slecht mens. Ik heb nog meer, daar is die zelftwijfel. Ik heb nog meer zelftwijfel. Nou, dat is dus niet nodig. In die zin van, het is goed om daarover na te denken. Dus we weten dat de victim imprint en de martyr imprint, dat kan zijn, aan het moment dat die dus hoog vertegenwoordigd zijn, kan het zijn dat je bent gaan kiezen om mensen te manipuleren, om zelf zielig te zijn en anderen te manipuleren of je karretje spannen, maar dat lees ik allemaal nog niet hoor. Maar als je dat bent gaan doen, als je dus eigenlijk niet je eigen kracht hebt gevonden, maar anderen nodig hebt om jouw doelen te gaan halen, bijvoorbeeld, hè, dan kan het zomaar zijn dat je dan een verborgen narcisme ontwikkelt. Maar dat kan. Het hoeft het dus niet. Het hoeft helemaal niet. Er zijn echt zat mensen die deze imprintingen heel hoog hebben en helemaal niks met verborgen narcisme of wat dan ook van doen hebben. Maar het is goed om daarover na te denken. Dus ik vind zelf ook, hè, dat heb ik bij mezelf ook moeten doen, een grondig onderzoek van hé, maar wat voor aandeel heb ik nou in verbroken relaties? En hoe zit het met verborgen narcisme en het grootste narcisme in mezelf? Daar hou ik mezelf steeds tegen de spiegel. En in het begin doet dat even pijn. Dan denk je echt van, oh mijn god, ben ik het dan? Maar weet je, dat heb ik ook wel eens in een van de filmpjes gezegd. Het feit dat je deze vraag al stelt, oprecht, en ook al schrik je daar dan even van, dan ga je daar enorm van twijfelen en komt dan de zelfkritiek. Die heb je ook ontwikkeld, hè? Dus een flinke criticus. Die is actief in jou. En die gaat je daar nou weer mee bespelen. Nou, dat is niet de bedoeling. Maar het is wel goed om daar naar te kijken. Maar op het moment dat je daar dus zelf al over nadenkt. En denkt van, maar ben ik dat nou? Jeetje, nee toch? Dan kun je eigenlijk al de donder op zeggen dat je het niet bent. Want iemand met narcisme, die zal dat nooit denken. Dit zijn over het algemeen mensen die eenzelfde tekort hebben als jij. Die kunnen uit hetzelfde gezin komen. Maar die zullen deze vraag nooit stellen. Want die hebben een persoonlijkheid opgebouwd die altijd gelijk wil hebben.
en die nooit van zichzelf zal toegeven van, hey, misschien ben ik wel de narcist. Dus het feit dat je deze vraag al stelt en daarover twijfelt, dat is al voldoende aanwijzing dat je het niet bent. Het is niet om jou nu al ergens te onschuldigen, want het is ook niet mijn taak om dat te doen, maar het is gewoon meer om de dingen die ik hierover weet, die ook wetenschappelijk vrij goed gedocumenteerd zijn, aan je door te geven. Ik zal nu een situatie voorleggen en hopelijk kun je meer vertellen over het hoogscoren op de martyr. En daarnaast ook hoogscoren op de pleaser in de Heart Defender test. Dit in combinatie met codependency test, waarin ik op alle vier de types hoogscore, waarbij de victim een 100% score heeft opgeleverd. Ik typ dit ook met angst, omdat ik altijd al aan mezelf heb getwijfeld, mezelf nooit leuk heb gevonden en nu ik hoog score, wordt dit nog meer versterkt. Ja, ik ga daar toch nu al iets over zeggen, want dit heeft dus met je zelfbeeld te maken. Het heeft met jouw gezin van herkomst te maken. Aan het moment dat je niet op een leuke manier gespiegeld bent door je ouders, dat je gewoon een hartstikke leuk meisje bent en nu vrouw, fijne ziel, welkom op deze wereld, dan krijg je die knagende, ellendige zelftwijfel. Dat hoort daarbij. Het is ook goed gewoon om dat op te merken. Want anders kom je, ik ga proberen met jou samen uit die loop te komen. Ja, want er is natuurlijk een deel wat al zo'n laag zelfbeeld heeft, een lage eigenwaarde heeft. En die krijgt dan ook nog een keer, hey, wacht even, deze etiketten heb je allemaal. Dan gaat ze zich nog rotter voelen. Maar daar is het dus niet voor bedoeld. En dat bedoel ik niet dat je het dan niet goed doet. Hè? Dan kunnen we daar weer, kan je dat weer om je oren krijgen. Maar kijk of je deze scores kan zien als patronen die zichtbaar worden. Waardoor ze eerst eventjes pijn doen. Je denkt, nee, en dat. En dan heb ik al zo'n rot gevoel over mezelf. Maar dat je, doordat ze zichtbaar worden, ga je er iets mee kunnen doen. Ga je ze zien. Maar daar komen we straks ook nog wel wat verder op, denk ik. De pleaser, victim en helperholic, waar ik hoog op score, trekken toch juist narcistische mensen aan. Zeker, zeker, zeker. Victim ook. Dit is iemand die zoekt veiligheid. Die wil gaan schuilen bij iemand. Die weet het allemaal zelf niet zo goed. En dan zijn er mensen die dat wel hebben, zeg maar. Die stevigheid hebben en dat aan je laten zien en een stukje richting in je leven geven. Nou, dat voelt vaak in eerste instantie voelt dat heerlijk. En de grap is ook, een beetje een donkere grap dan, zeg maar. Daar zijn deze relaties gek genoeg ook voor bedoeld. Hè? Als je dit nog niet weet, dan loop je eigenlijk keer op keer tegen de lamp aan. Dan ga je in mooie verhalen mee. En dan een half jaar later of een jaar later of 5 jaar later kom je erachter, waar zat ik nou weer in? Daarom is dit zo belangrijk. Hè? Dus daarom zijn die scores van jou zo belangrijk. Dan kun je gaan zien wat voor types je aantrekt. En dat je dat op een gegeven moment ook niet meer wil. Maar daar zou je dus eerst wat in jezelf nog voor moeten doen om daaruit te komen. In ieder geval bewust worden wat voor types je aantrekt. Maar volgens mij schrijf je daar dadelijk ook wat meer over. Dus maar weet gewoon dus dat het hiervoor bedoeld is. Het is absoluut niet bedoeld om je een stempel te geven. Ook niet als ik schrijf dat een bepaald deel naar verborgen narcisme neigt. Sowieso narcisme is iets wat we allemaal in ons hebben. Er is ook iets zoals gezond narcisme. Hè, waardoor je jezelf in de wereld kan manifesteren. Je zou het ook gewoon kunnen noemen gezond egoïsme. Gezond narcisme wordt meer gebruikt. Narcistische stijl wordt het ook wel genoemd. Dus ik zou me daar in ieder geval nu al, dan spreek ik echt even vanuit, hoe zeg je dat, geruststelling, ik zou me daar gewoon even geen zorgen om maken. Ik denk als ik jouw verhaal tot nu toe lees en je score zie, dat dat daar niet aan de hand is. Mijn situatie. Mijn moeder is een verborgen narcist en mijn vader is emotioneel niet beschikbaar. Nou, ze komen uit eenzelfde soort nest. Hier ben ik ook in opgegroeid. Dit weet ik overigens ook pas een jaar of 3, 4. En mijn zus, dit is grappig om te lezen voor mij. Mijn zus is door de gezinssituatie op haar 18e het huis uitgegaan. Mijn zus ook. En heeft ook geen contact meer met mijn ouders. Zij was de zogenaamde zondebok. Mijn zus zag de ongezonde patronen in het gezin veel eerder dan ik. Same hier. Mijn zus heeft mij ook wakker moeten maken. Hij heeft op een gegeven moment gezegd, weet jij wat er aan de hand was bij ons thuis? Ik wist van niks.
ik had het overleefd en was veel te druk bezig met mijn eigen leven op orde te krijgen. Dus ik ben een hele tijd blind daarin geweest. Nou, jij ook. Dus dank je wel, zus. Je mag je ook tegen je zus zeggen, hè, voor het wakker maken. Want de zondebok, noem je dat? Ja, jij noemt hier ook hoor. Dus de zondebok heeft ook die functie. Die doorziet situaties, kan dingen ook, kan ze ook exposen, wil ik zeggen. Die kan ook, kan het naar buiten brengen. Daardoor wordt de zondebok ook zo met zoveel afgrijzen bekeken door de narcistische ouder. En op een gegeven moment het huis uitgewerkt of die gaat zelf eruit. Want die pikt het gewoon niet. Dus eigenlijk ook een rebel. Ben ik ook geweest. Ik heb ook bijna alle functies gehad. Daar komen we dadelijk nog wel wat meer op, bij die rollen in een narcistisch gezin. Als kind heb ik mezelf weggecijferd. Daar is ze. Ik doe er niet toe. Ik hou me gewoon heel klein. Dus de rol die jij hier op je genomen hebt, is die van het verloren kind. Ja, dus het kindje wat zich wegcijfert, dat betekent ik heb geen behoefte. Dus als je me niet ziet, dan kan ik ook geen straf krijgen of bedonder of er komt er geen ruzie, wat dan ook. Ik kwam niet net zoals mijn zus in opstand. Dat is de rebel child, de rebel, je zus. Maar ik ben in een hoekje gekropen en was volledig gericht op wat de ander wil. Daar komt je helperholic uit de bus, zeg maar. Heel erg aanpassen aan de ander en het voor iedereen goed willen doen, zodat niemand boos werd. En dat betekent eigenlijk dat je dus als kind al niet bij jezelf was. En in plaats van je daar jezelf voor op je kop geven, hè, vanuit die zelftwijfel steeds, dit hadden je ouders moeten doen. En moeten doen, ik wil niet jouw ouders ergens de schuld van geven, maar iedere ouder heeft gewoon een bepaalde basisplicht. Een goed genoeg ouder. Die zorgt ervoor dat jij in je behoeftes wordt voorzien, dat jij voelt dat je belangrijk bent. Hè? Dus hier kan je dat stukje zelfkritiek langzaam mee gaan wegnemen, doordat ik je er nu over vertel, door daarover te gaan lezen, hè, wat een goed ouderschap is. Dat is ook echt best goed wetenschappelijk gedocumenteerd allemaal. Hè? Dus wat een goed genoeg ouder is. Ik kan daar eventueel nog een keer een aparte video over maken als je wilt. Dat gaat nu even te ver. Binnen deze casus, anders gaan we het nooit redden binnen de tijd. Maar dat is vrij goed wetenschappelijk gedocumenteerd. Dus het is niet zo dat Lars dan een oordeel heeft van, nee, je ouders waren niet goed. Maar het feit dat jij in een hoekje weg moest kruipen en je eigen behoeftes, dat schrijf je niet, maar dat vul ik dan in je behoeftes en je grenzen gewoon maar ja, verwaarloosde. Want dan had je tenminste geen gedonder. Daar komt deze imprinting uit voort. En dat heeft dus niets met jou te maken. Dat heeft te maken met dat er gewoon geen liefde en aandacht op de juiste manier voor je was. Net als dat je een plantje, kijk hier toevallig naar mijn eigen planten, nou die hou ik, dus staat er daar eentje, die hou ik goed in leven, dus water te geven en een beetje met een plantenspuitje en op de goede plek, soms doen ze het wat meer en dan zet ik ze op een andere plekje, dat is basiszorg. Dat heb je als kindje ook nodig, je hebt een aantal basisbehoeftes en daar is bij jou gewoon niet of niet voldoende in voorzien. Dus kijk of je daar een manier kan gaan vinden om jezelf, met mijn hulp, met de hulp van je therapieën en noem maar op, en kan gaan onschuldigen. Dan gaat langzaam ook deze verzachten. Want die geeft je nu, je critic, die geeft jou nu nog regelmatig op je kop. Dat jij het niet goed doet. En dat jij, komen we zo nog op. Dus je ging heel erg aanpassen en het voor iedereen goed willen doen, zodat niemand boos werd. Dus je werd ook nog de harmonizer. Ja, je gaat maar heel stil houden en lief doen. Het is een verloren kind. In een narcistisch gezin. Een van de rollen. Ik heb mezelf onzichtbaar gemaakt. Mijn antennes staan daardoor altijd naar buiten gericht. Het is 100% de victim die spreekt. Die moest continu opletten of ze nog wel oké was. Of er niet weer een broeierige sfeer kwam of een nare opmerking of een lichaamshouding of een boze blik. Dus je bent waarschijnlijk ook heel goed geworden in het lezen van mensen. Heel alert, daar komt hij. Daar had ik het in het begin over. Met die, toen ik even sprak over die ademchallenge, dat alert. Alertstand betekent dat je sympathisch deel van je zenuwstelsel staat op vluchten, vechten, bevriezen. Of het fawnen, dus het gaan pleasen, behagen van anderen.
En dat betekent dat je steeds hoger in je energie blijft om in zo'n traumarespons te kunnen reageren. In het gezin draaide het altijd om mijn moeder, wat zij wilde. Dat is dat narcistische deel, hè? My way or the highway. Mijn vader was ook veel boos en ik weet dat ik toen altijd erg bang was voor zijn reactie. Dan komt hij ook weer, hè? De angst. Angst en die klein maken. Ik probeerde zo lief mogelijk te zijn, zodat de lieve vrede werd bewaard. Het heeft ervoor gezorgd dat ik eigenlijk niet goed weet wie ik ben en waar ik voor sta. En ik me vaak bezwaard voel als het een keer over mij gaat. Dus niet weten wie je bent, dat betekent dus eigenlijk niet goed in staat zijn om je eigen behoeftes te voelen. In de verticale verbinding met jezelf. Je bent heel goed in de horizontale verbinding, dus anderen scannen. Kijken wanneer je nog veilig bent, kijken wat ze nodig hebben, zodat de lieve goede vrede bewaard wordt. Maar jij hebt dus die verticale verbinding met jezelf te herstellen. Je hebt je ouders niet goed gemaakt. Daar helpen je ouders je namelijk mee als je opgroeit. Dus dat mag je nu doen in je volwassen leven. Mijn gevoel mocht ik niet uiten. Als je wel je mening zei, dan kon je letterlijk opdonderen. Ja, het is meer van hetzelfde. Hè? Dus je gevoel, dus je behoeftes, je grenzen, je hele binnenwereld, je authenticiteit, gewoon de beleving van hoe jij bent, die mocht er niet zijn. Die moest klein blijven. Dan kon je opdonderen, boos zijn omdat er niet naar je werd geluisterd. Mocht al helemaal niet. Nee, dan had je de pop aan het dansen. Ik heb me daardoor volledig aangepast en kreeg daardoor minder commentaar, zoals mijn zus. Dit is een strategie. Dit is een strategie van jou als meisje. Dat doen we in gezinnen om te overleven. Het zijn overlevingsmechanismes of trauma-responses, zo kan je het ook noemen. Mijn zus ging er tegenin en die was daardoor het kutkind. En ik vermoed dat je zus ouder is. Ik weet niet of je dat... Ja, je zus ging eerder uit huis, dus ik denk dat ze ouder is ook. Dus dit heb je gezien als meisje. Hoe die nog meer op de kop kreeg en misschien wel vernedering en ruzies. En je hebt waarschijnlijk al vastgesteld als meisje vanuit die angst. Oké, maar dat wil ik niet. Laat ik me maar klein houden. Dat is gewoon hartstikke slim. Dat is dus niet om jezelf met een zweep op je rug te slaan van... Stommeling, wat heb je gedaan? Nee, dat is hartstikke slim. Anders had je nog veel meer klappen gekregen en verwondingen opgelopen. Dus dat doen we als kindjes. Daar kun je niks aan doen, dat gaat vanzelf automatisch. De vraag die dan ook bij me opkomt en waar ik het met mijn zus ook over heb gehad, is: was ik dan het welbekende gouden kind? Volgens mij niet. Mijn zus en ik hebben allebei het gevoel dat ik niet het gouden kind was. Maar ook niet de zondebok. Nee. Je was dat verloren kind. Kan dit vanuit een narcistisch gezin? Hoe bedoel je dat? Dat over het gouden kind. Nee, dat gouden kind is echt... wat kan die fantastisch voetballen, piano spelen, balletlessen, noem maar op. Het gouden kind is echt een verlengstuk van de ouder. Dat is een verlengstuk van de narcistische ouder. En zolang je dat doet, dat geweldige... Geweldig kan paardrijden, geweldig kan zeilen, geweldig weet ik wat. Als je maar ergens geweldig in bent, zodat je de status van die ouder versterkt, dan ben je dat gouden kind, het lievelingetje. Ik ben het wel een tijdje geweest ook. Zeker toen ik heel klein was. Later werd ik ook zondebok. Ik heb een kriebel. Maar we gaan gewoon door. Ik hield me stil, deed mijn best op school en ik werkte heel veel naar schooltijd. Dat was mijn vlucht en mijn manier om goed genoeg te zijn voor mijn ouders. Maar ook ik bestond niet als persoon voor mijn ouders. Ze zagen je dus niet. Ze zagen niet wie je echt bent, wat voor behoeftes je had. Ik vind het heel verdrietig. Ik vind het echt heel verdrietig om te lezen. Ik heb het zelf ook meegemaakt, al deze dingen. Dus... Ik merk ook wel dat het mezelf raakt. Het raakt me ook dat jij hiermee zit. En met jou. Duizenden anderen. Dus je doet dit werk ook nu. Ook door deze casus. Natuurlijk voor heel veel andere mensen. Dus dank je wel daarvoor. Mijn moeder is bijvoorbeeld niet één keer ergens mee naartoe geweest. Bijvoorbeeld bij een sport kijken wat ik leuk vond. Ai, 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 ai. Herkenbaar. En ook had ze op iedere vriendin wel wat aan te merken. Oh, nog zo eentje, ja. Ik herken ze één voor één.
Zolang ik in het gareel bleef, niks vroeg, en dat deed ik, dan was het goed. Soms zou ik ook willen dat ik wat meer in opstand gekomen was. Dan had ik meer karakter gehad en dan had ik wat meer ballen getoond. Nou, hier is jouw critic aan het woord. Ja? Die gaat je kritiek geven. Ik kan je verzekeren, je kon niet anders dan dat. Met jouw karakter, met hoe jij bent in dit leven, heeft jouw meisje, jouw bange, innerlijke, gekwetste meisje, heeft deze strategie gekozen als het beste wat ze hiervan kon maken. Meer kan ik hier niet over zeggen. Het is zoals het is. Je kan niet zeggen, jeetje, had jij nou meer ballen getoond, dan was er wel iets van je terechtgekomen. Net als je zus bijvoorbeeld, die deed dat wel. Zij koos die strategie. Zij heeft haar eigen verwondingen. Die krijgt ze vroeger of later ook op haar bordje. Jij hebt jouw verwondingen. Iedereen heeft te dealen met de codependency patronen, met de overlevingsstrategieën die je toen hebt moeten kiezen. En dat is dus niet, dat is niet jouw tekort of jouw gebrek aan ballen. Dat is het tekort van je ouders. Als je die draaiing kan maken, zonder ze nou te gaan beschuldigen, maar vanuit wat ik al eerder zei, dat vanuit goed ouderschap vanaf daar gezien, hebben ze heel veel steken laten vallen en die heb jij als kindje moeten oplossen. Dat is rotwerk. Dus onschuldig jezelf daarin. Onschuldig jouw innerlijke meisje daarin. Dat is een heel belangrijke stap op weg naar heling. En daar ben je een tijd mee bezig. Dat kan misschien nu nog niet, maar zoek daar inderdaad die therapie, dus de schematherapie gaat je daar wellicht bij helpen. Of de hapto, breng dit thema in. Van ik heb kritiek op mijn innerlijk kind, op mijn meisje, wat al zo bang is en zoveel klappen heeft te verduren. En ik blijf naar haar oordelen. Daar zit niet de hele heling, maar daar zit wel een van de belangrijke sleutels naar heling. Je innerlijk kind verontschuldigen. En uiteindelijk ook als je kleine kampioen gaan maken. Dat is een volgende stap weer. Soms zou ik willen dat ik in mijn opstand gekomen ballen en dan zit er nog wel iets aan persoonlijkheid in je. Dat is echt een akelig oordeel van je innerlijke kritiek. Ik bedoel niet van jou, maar dit is die stem. Ik weet niet wie dit soort dingen tegen je zei. Ik vermoed je moeder. Als je nou eens wat meer dirt deed, dan kwam er wel wat van je terecht of wat dan ook. Die stemmen heb je verinnerlijkt. Ja? Dus het is goed om die te zien. Er zijn ook gekwetste kinddelen die dit zeggen. Innerlijke criticus. Daar heb ik ook een filmpje over gemaakt. Hè. Is eigenlijk een groot kind die akelige boodschappen, in dit geval van de moeder, in zich opneemt en jou daar dan vervolgens mee gaat bestoken. Omdat ik mij zo vroeg te voelde, alsof ik helemaal geen karakter heb. Arne, we doen er ook nog een schepje bovenop. En ik kan me voorstellen dat het zo voelt, maar die mogen we dus echt op deze laag gaan ombuigen. Dan hadden je ouders je mee mogen gaan helpen. Je hebt absoluut karakter. Alleen het is bedekt, want je weet niet wie je bent, want je hebt toen je eigen behoeftes al uit moeten schakelen. Dus hierin mag je onschuldig worden. En soms heb je hier nog de hulp van een goede therapeut nodig. Heb ik ook nodig gehad. Een therapeut die iedere keer als er zo'n stem, mijn eigen voice dialogue therapeut Trilby, die heeft mij hier heel veel bij mij geholpen. Iedere keer als er zo'n stem was die jij noemt, zoiets had ik ook kunnen zeggen van nou, ik heb helemaal geen ballen en geen karakter, zei ze op zijn Engels-Nederlands. Ik geloof dat ik daar een kritische stem hoor. Klinkt een beetje als je moeder. Weet je, die heeft mij ook moeten spiegelen iedere keer. Lars, dit is niet wie je bent. Dit is wie je geworden bent. Dit zijn stemmen uit het verleden die je blijven plagen. Ik heb die ook uiteindelijk kunnen doorzien en ontmantelen. Dat mag jij ook gaan doen. Dat is ons eigen proces. Kunnen we alleen maar voor onszelf doen, maar zoek daar dus goede hulp bij. Heb je ook. In die schematherapie komt volgens mij ook het werken met de innerlijke criticus voor. Dus en ook in de hapto kan je dit rustig inbrengen als je een goede haptotherapeut hebt. Daar zit er nog iets in. Omdat ik mij zo voegde, voelt het alsof ik helemaal geen karakter heb. Hebben we het over gehad, hè? Dat je ernaar vroegen, je kon niet anders. En ook dit maakt me angstig, want als ik wel het gouden kind was, ben ik dan inderdaad gedoemd om narcistisch te zijn. Nee, je was geen gouden kind. Ik heb nog nergens een aanwijzing kunnen vinden dat dat zo was. Mijn zus, die echt de zondebok was, is overigens niet codependent geworden, juist erg onafhankelijk. En ik voel me eigenlijk niet het gouden kind, want ook ik ben niet gezien.
En ik was eigenlijk een last om voor te zorgen. Als ik dit typ, voel ik nog meer dat ik de codependent ben en mijn zus niet. Zij is overigens ook geen narcist. Nou, laten we je zus even laten rusten, want daar weet ik te weinig van. Ik hoop dat je het nog begrijpt en ik hoor graag hoe jij dat ziet. Want of ik op mijn gevoel kan vertrouwen is dus eigenlijk een grote vraag. En dat gevoel, op je gevoel gaan vertrouwen, dat is dus waar je aan mag gaan werken. En ik denk dat je daar in de haptotherapie al aan werkt. En met de schematherapie. Dat gebied, dus die verticale verbinding van je keel, van je hart, van je zonnevlecht, van je buik, waar je hele gevoelsbeleving zit, die mag weer langzaam tot leven komen. Die mag betraad gaan worden. En dan kan je op een gegeven moment weer op je gevoel gaan vertrouwen. Maar daar ben je al mee bezig. Op mijn 23e heb ik vervolgens een relatie gekregen met wat achteraf blijkt een verborgen narcist. Dus deze patronen die blijven ontegenzeggelijk afspelen in relaties. Daar zijn dus gek genoeg die relaties ook voor bedoeld. Zodat je inzicht krijgt wat er gebeurd is. Het is heel akelig. Daar ga je de relaties absoluut niet voor in, maar het is wel wat er gebeurt. Ik zeg dit niet om hem te labelen, maar om voor mezelf te weten wat de daadwerkelijke patronen in de relatie waren. Heel anders dan wat ik dacht tijdens de relatie. Ik dacht toen dat ik niet leuk genoeg was. En hij was de goede, aardige man die altijd gelijk had, wel wist hoe het in het leven moest gaan. Dat is helemaal in het begin noemde ik dat al. Deze, die zoekt leiding. Je weet het zelf niet, is niet in contact met de eigen gevoelens, behoeftes en grenzen, niet met de eigen authenticiteit, niet met de eigen autonomie. Ja, als dan iemand de leiding neemt, heerlijk, lijkt het. En daardoor ben je dus nog, was je in ieder geval dus nog gevoelig voor mensen met narcisme of verborgen narcisme. Ik zag in deze relatie nog niet uit wat voor gezin ik zelf kwam. Had nog nooit van narcisme gehoord. En er daarom nog nooit over nagedacht dat er mensen bestaan die een relatie met je aangaan, maar eigenlijk niet het beste met je voor hebben. Heel naïef eigenlijk. Dat woordje naïef vind ik interessant. Dat heb ik in een van de vorige codependency casus ook benadrukt. Toen schreef iemand dat. Dat was met de love addiction, liefdesverslaving. Dat naïef betekent kinderlijk. Het is ook heel kinderlijk. Je moet je voorstellen bijvoorbeeld in het tarotdek. Dus de eerste kaart is de dwaas. Dat is een knapzak. Balanceert hij op de rand van een afgrond. En boem, daarna valt hij in de afgrond. Dit is de val in de afgrond. Je bent daarvoor nog een soort onschuldig. Je bent nog in kindbewustzijn. Wow, ik ga een relatie aan. En die zal absoluut wel het beste met mij voor hebben. Dan heb je dus nog geen idee. A, uit wat voor gezin van herkomst je komt. En dat jij dus dit soort imprinting hebt. Dat weet je nog niet. Maar dat ga je dus leren. Doordat je die afgrond ingaat. In dit geval met een narcist. Word je wakker. En dit is een hele pijnlijke wakker worden. Net als die tarotkaart. Hè? Dus die man, het gaat ook niet heel fijn voor hem zijn dat hij die afgrond inkukelt. Maar het is wel nodig om wakker te worden in wat er aan de hand is. In deze relatie heb ik mezelf helemaal weggegeven. En alles voor hem gedaan. Hij heeft me veel gekleineerd, gescholden en ook wel eens fysiek mishandeld. Zelfs als dat gebeurde, dacht ik aan het eind. Wat dacht ik dat het aan mij lag en dat ik nog harder mijn best moet doen. Dat is jouw oude, de loop waar je in zit. Hè? Oh, ik moet me klein houden, het zal allemaal aan mij liggen. Je mag mezelf slaan, mishandelen, uitschelden. Want ja, je mist daar nog dus deze verbinding. Verbinding met je eigen gevoelswereld, met je eigen behoeften. Daar begint eigenwaarde. Zelfs als het, ja, die heb ik gehad. En ik vond het ook logisch dat hij kleineerde, omdat ik mezelf ook niet leuk genoeg vond. Nee, er is niemand thuis, was niemand thuis bij je. Dus iemand mag dat dan ook doen. Hij bevestigde eigenlijk alleen maar wat ik over mezelf dacht. Wat mijn ouders en vooral mijn moeder altijd heeft laten blijken, is dat ik er niet mocht zijn als persoon. Mijn moeder heeft echt geen idee wie mijn zus en ik zijn. We waren een object. Akelig is dat, hè? Het is echt heel akelig. Been there, done that. In deze partnerrelatie keek ik volgens ook alleen naar wat ik moest veranderen. Dit was voor mij het normaal. De ander pleasen, mezelf wegcijferen en geen grenzen stellen. Mijn grenzen niet eens weten. Hebben we het al over gehad, hè? Deze relatie is na 4,5 jaar uitgegaan nadat ik erachter kwam dat hij al een jaar een ander had. Een dubbel leven.
Door deze relatie ben ik in therapie gegaan en toen kwam er een hele beerput open over mijn jeugd en mijn eigen patronen. Dat is wat ik net bedoelde. Dat is die val in de wereld en dan gaat er een heleboel veranderen en dat wordt in eerste instantie akelig, want je gaat het zien. Vorig jaar dacht ik dat ik wel weer klaar was voor een nieuwe relatie, ondanks dat ik nog in therapie zat. En stiekem weet ik ook wel dat ik eigenlijk nog helemaal niet klaar voor was. Maar ik had en heb nog steeds een lage eigenwaarde en ben nog zoekende naar wie ik zelf ben. Toch kwam er een lieve man van 29 jaar op mijn pad. Hij werkte op de boerderij met zijn vader en hij woont daar ook samen met zijn ouders. Klinkt als een hele gezellige, fijne gebeurtenis. Maar ook wel weer eentje waar zo'n muziekje op de achtergrond gaat spelen als je denkt... Er ging tijdens de derde keer daten al wel een rode vlag af. Omdat hij toen al zei, ik hou van je. Oh, dammit, had je toen mijn lovebombing filmpje al gezien? Had je geweten dat je heel goed op moest gaan letten? Nou, daar is het filmpje nu voor in ieder geval. Dus hij zei, ik hou van je. Terwijl we elkaar daarvoor dus twee keer een uur hadden gezien met daten. Lieve mensen, iedereen die dit kijkt, dikke, vette, rode vlag in de top. En ik moet er ook een beetje voorzichtig mee zijn. Soms zeg je dingen uit een speelse kindse energie of wat dan ook, maar het mag toch een rode vlag zijn. Deze rode vlag heb ik besproken met mijn omgeving. Dacht namelijk wel meteen, oh mijn god, toch niet weer een narcist. Maar uiteindelijk was de conclusie van de meeste en ook van mezelf dat hij gewoon enthousiast was en goed bedoelde. Kan, hè? Vervolgens ben ik daarna al vrij snel in de weekenden gaan werken op de boerderij. We zagen elkaar alleen in het weekend, omdat we een uur rijden van elkaar wonen en ik door de week mijn werk heb. En hij natuurlijk altijd druk is op de boerderij. De weekenden bestonden uit werken op de boerderij en met zijn ouders aan tafel zitten. Gezellig. Tijdens alle eten- en drinkmomenten. En 's avonds gingen we ook tv kijken met zijn ouders. Ik moest een beetje bij lachen. Het is niet om je uit te lachen, maar ik krijg er een heel plaatje van zo'n Amerikaanse Amish-familie. Ken je nog wel, die ergens in 1600 zijn blijven hangen? Vaat beeld van mij, sorry. Verder gingen we naar zijn vrienden die erg aardig waren. In het begin leek het een warm bad waar ik in terecht kwam. En daar verlangt je meisje natuurlijk naar. Hè? Dus die is daar erg heel gevoelig voor. Denk je, he. Wauw. Zijn ouders die er altijd waren, terwijl die van mij er nooit waren geweest. Het is eigenlijk een soort, ja, too good to be true. Het was een heel hecht gezin. Uiteindelijk heeft dit mij na een paar maanden wel opgebroken. Ik vond het in eerste instantie heel logisch dat ik meestal naar hem toe moest, omdat de boerderij altijd moest blijven draaien. Maar ik merkte op een gegeven moment op dat ik nergens voorkwam in het verhaal. En denk ik, waar hebben we dat eerder gezien? Ja, dit is een herhaling van zetten. En dit is zo bizar. Deze verborgen script, zoals ik ze noem. Hè, als je mijn video's meer ziet, daar heb ik het daar vaak over. Het verborgen script in relaties gaat altijd... Ik weet niet hoe het universum of het lot hiermee speelt. Maar het verborgen script komt altijd in relaties terug. En het verborgen script was, niemand zag mij. Ik kwam niet voor in het verhaal. En dat gebeurt dus in deze relatie ook weer. Je blijft dit herhalen. En daarom zijn dus die hard defenders en die codependency archetypes zo belangrijk. Zodat je dat verborgen script kan gaan zien. Want ja, als jij jezelf niet ziet, als jij jezelf niet belangrijk vindt. Trek je al die verkeerde man in dit geval aan. Maar ja, dat script gaat zich dus voltrekken op een of andere manier. En dat is dus nu al aan de hand. Je kwam nergens voor in het verhaal. Mijn leven, mijn vrienden, mijn werk kwamen nooit aan de orde. Nee, want dat stond niet in het script van deze man met jou. Die heeft jou gewoon kennelijk als een meubelstuk erbij genomen. En dan hoef je toch ook niet aan te vragen hoe het met het meubelstuk gaat. Het klinkt heel onaardig wat ik zeg, maar dit is wat die verborgen scripten doen. Daarnaast waren we eigenlijk nooit met z'n tweeën en bepaalde zijn moeder alles voor mijn ex. Hij kreeg er zo'n cringe gevoel bij. Ze belde voor hem naar de tandarts, schreef kaartjes namens hem voor zijn vrienden. Oké. En ze kocht zijn kleding en hij was
29 geloof ik, hè? Dus mama's kleine golden boy, zoiets. Eigenlijk alles. Verder leek het alsof hij mij binnen had gehaald en het verder wel goed vond. Als ik vroeg om wat leuks te doen, was dit te veel. Dit ben ik rustig gaan aankaarten en zijn antwoord was altijd, het komt allemaal goed. Ik weet niet of dat zijn accent was, maar dat maak ik ervan te plekken. Maar uiteindelijk kwam het niet goed. Er was bijna nooit tijd samen en ik merkte ook andere dingen op. Hij was lief in woorden en zei mega vaak, ik hou van je. Maar ik voelde ook dat ik een soort poppetje was. Hij verdiepte zich niet in mij. Ik ben ervan overtuigd dat het niet uitmaakte wie zijn vriendin was. Als het maar iemand is die in het plaatje past en niet te veel vraagt, daar was hij naar op zoek. Hij was al in relatie met mama. Hij was mama's golden boy en woonde nog thuis op de boerderij. Misschien had hij daar wel een eigen schuur of weet ik veel wat. Maar hij was nooit uit mama's verstrikking, mama's net weggegaan. Mama had zelf misschien wel narcisme. En deze beste man was een verlengstuk van haar. Ja, maar als jij al een relatie met mama hebt, is natuurlijk niet ook nog een keertje ruimte voor een relatie met Sanne. Het klinkt allemaal heel logisch, maar het is echt heel akelig als je hierin zit en op een gegeven moment denkt, in welke film ben ik nou weer terechtgekomen? Ik ben in een 16e eeuwse Amish family terechtgekomen, die iedere avond samen televisie zit te kijken. En wat in eerste instantie heel warm voelt, maar dan op een gegeven moment denk je, Engels gezegd, something is off, er klopt hier iets niet. Daar word je dan in wakker. Zo. Ik heb er eventjes een soort van zweetkoortsuitbarsting hier. waar waren wij? Als er maar iemand is die in het plaatje past en niet te veel vraagt. Zeker geen vriendin. Het moet gewoon een poppetje zijn die in het plaatje past. Daarnaast verdraaide hij wel eens dingen of zei dat ik iets niet goed verstaan had. Terwijl ik zeker wist dat dit zo was. Ai, ai, ai. Dat is, noemen we gaslighting. Hè? Gaslighting, daar gaan we nog een keertje weer op terugkomen. Maar dat begrip ken je denk ik wel. Dus in ieder geval het je helemaal gek maken, dingen verdraaien. Nee, dat heb je niet goed verstaan. Dat bedoel ik heel anders. Ook leefde hij obsessief voor de buitenwereld en social media. En heb ik gemerkt dat er geen wederkerigheid en empathie was. Van zijn moeder weet ik zeker dat ze narcistisch is, daar is die al. Het lijkt een heel erg gezin, maar alles moet op haar manier en ze wil overal invloed op hen. Iedere vriendin is een bedreiging, dat zei ik net al. Hè. Het is gewoon, hij is getrouwd met mama. Hij heeft zich nooit losgemaakt van mama. Hij is de golden boy en voelt zich daar heerlijk bij. En natuurlijk heeft mama op een gegeven moment gezegd, nou Teunis, je bent nu 29, maar was tijd voor een vriendin. Maar daar had mama eigenlijk helemaal geen zin in. Want hij was mama's kleine lieve jongen. Ik heb geen idee hoe de relatie van de moeder met de vader was. Maar die zou ook niet zo best geweest zijn, denk ik. Misschien een emotioneel afwezige man. En die jongen heeft dat gat op moeten vullen. Vul ik allemaal in. Ik weet het niet. Ik fantaseer en zeg het me gerust als ik er helemaal naast zit. Maar ik kan me zo maar voorstellen dat dit slechte B-script op deze manier in elkaar zit. Even kijken. Heb later van zijn vrienden ook gehoord dat een andere ex is weggejaagd door zijn moeder. Absoluut. Zij leeft het leven van mijn ex. Even kijken hoe je dat bedoelt. Zij leeft het leven van mijn ex en zijn identiteit is daardoor niet ontwikkeld. Nee, het is een kleine jongen gebleven. Mama belt wel even naar de tandarts voor jou. Ik kan ook wel even met je meegaan hoor. Want dan, je vindt dat zo spannend hè. Kan ik gelijk nieuwe sokken voor je kopen. En dan stuur ik gelijk wat kaartjes naar al je vrienden. Ai, ai, ai. Het is gewoon een kleine jongen gebleven. Een kleine narcistische jongen. Want daar in die fase is die gewoon door mama gevangen gebleven. Ja, als een kleine wereld. En daar buiten toe heeft nog een heel oppervlakkig stukje wat nog kan zeggen. Ik hou van je. Maar je kon al voelen, daar zit helemaal geen gevoel bij, er zit geen empathie bij, er is niemand thuis. Het is een kleine jongen gebleven. Bedoel ik niet om hem nou te gaan bestempelen en te gaan bashen. Ik hoop niet dat ik dat door mijn woorden heen laat horen. Maar het is meer, ik probeer dit script gewoon levendig voor me te zien wat hier gebeurt. En jouw rol hierin.
Ik vond het heel zielig voor mijn ex en probeerde hem te laten zien dat hij ook eigen keuzes kon maken. Dus eigenlijk ging je hem proberen wakker te maken en te redden. Ik denk niet dat daar deze jongen daar zin in had. Die voelde zich daar wel fijn in. In dat, ik ga een raar woord gebruiken, een redelijk incestueuze nest. Dus de moeder die op je 29e op die manier gekaapt heeft, mag je gerust incest noemen. Ook is er misschien helemaal geen sprake, misschien ook wel, van seksuele handelingen. Maar dit is incestueus, als je zo met een kind omgaat en die zo voor je eigen belang hebt gekaapt. Uiteindelijk is de relatie stuk gelopen omdat ik na 10 maanden voor het eerst een grens stelde op een nette manier. Hoop ik, zeg je. En dan komt hij weer. Het feit dat je dat al zegt, dat heeft dus helemaal, je mag jezelf daar echt uit onschuldigen. Het heeft helemaal niks met narcisme of wat dan ook bij jezelf te maken. Je twijfelt aan dingen. Iemand die narcistisch is, die twijfelt daar niet over. Die zit in een loop en die doet gewoon de dingen. Je hebt zelfreflectie. En dat hebben mensen met narcisme niet. Gewoon niet. He, dus je stelt dan een grens op een nette manier. En voor het eerst niet deed wat hij en ouders wilden. Ik denk wat hij en de ouders wilden, dat je dat bedoelt. Ik ging een keer niet koffie drinken. Nou, liever wat een... Oh, hoe kan je dat nou weer doen? Hoe kan je zo egoïstisch? Het is voor iemand aan wie je dit zegt, die dit niet mee heeft gemaakt, denk je, what the fuck, een keer niet koffie drinken. Ja, dus je zat in een web gevangen van hoe de dingen moeten. En dan, zolang je dat deed, was je dat poppetje. Oké, je werd niet gezien. Maar ja, dat was gewoon een herhaling van zetten. Dat was dat verborgen script. Waar je voor eens en voor altijd een streep doorheen kan gaan zetten. Dat niet meer willen. Mensen niet op jouw behoeften zijn afgestemd en gesteld. Ik ging een keer niet koffie drinken. Oei, oei. Zijn moeder was boos op me en vond dat ik niet paste op de boerderij. En hij heeft nog meer nare dingen gezegd. Dan heb je de pop aan het dansen. Hoe haal je dit in je hoofd om een keer geen koffie te drinken? Ik heb mij dat heel erg aangetrokken en ik voelde me weer niet goed genoeg. Ja, dus dat komt hij weer terug. Dat komt terug op je eigen identiteit. En daar mag dus een ander stukje gaan ontstaan die zegt, dikke, vette, sorry dat ik het doe, fuck you, doe normaal. Ik bepaal zelf wanneer ik koffie drink. En als ik morgen weer geen zin heb, dan zeg ik het weer. En als ik overmorgen weer geen zin heb om koffie te drinken, net zolang tot ik er wel zin in heb. Weet je? Dus echt in contact mogen komen met je eigen behoeften en voelen dat dat gerechtigd is, dat dat mag. Dat is wat je, waar je naartoe mag gaan werken. Voor mijn ex bestond ik sinds die dag niet meer, nadat zijn moeder heeft gesproken. Nou, dat zegt weer iets over mama's kleine grote jongen. Ja, het was gewoon een verlengstuk van mama waar je een relatie mee had. Ik heb me 10 maanden volledig gevoegd in het plaatje en toen ik een grens stelde moest ik weg. Ik moest hierbij wel aangeven dat ik steeds kribbiger werd naar mijn ex, omdat ik die maanden nog meer een schim werd van mezelf. Je raakt jezelf kwijt. Maar het is toch logisch dat je je 10 maanden blijft voegen naar wat anderen willen, niet in contact bent met je eigen behoeftes. Het zijn mooie lessen, pijnlijke lessen. Ik noem dat de cadeautjes in zwart papier verpakt. Je bent net als de nar in de tarotkaartje, valt in de wereld 2 keer achter elkaar in relaties. En dan kom je erachter wat er aan de hand is. Nou, dat heb je er in ieder geval aan overgehouden, naast dat het ook hartstikke rot is natuurlijk. Maar je wordt wakker. Word wakker in wie je zelf bent en wat je zelf te doen hebt. Je verloor jezelf en daar baal ik ook van. Waarom was ik boos en bleef ik niet gewoon rustig? Hij was met zijn woorden nooit boos. Altijd lief. Ah. Ja, als dat echt warm empathisch is, maar daar was je al eerder achter gekomen, er zit geen empathie achter. Je kan hele mooie lieve woorden... kan je iemand uitspreken en ze kunnen leeg en ze kunnen hol zijn als ze niet congruent zijn met je acties. En dat kon hij niet, want hij was mama's lieve jongen. Maar er was geen wederkerigheid en eigenlijk bestond ik als persoon ook niet voor hem. Toen zijn moeder had gesproken, heeft hij geen woord meer gezegd. En hij zei alleen dramatisch dat ik iedereen de groeten moest doen. En hij vroeg of ik zijn trein nog terug kwam brengen, die bij mij thuis... dat heb je toch niet gedaan, hè? Ik zou hem...
Ik krijg allerlei fantasieën nu wat ik met die try-out ga doen, maar dat ga ik nu niet vertellen. Verzin jij een goede fantasie wat je met de trui, met de lievelingstrui, de kampioenstrui van mama's lieve jongen gaat doen? A, je steekt hem in de... Nee. Ik hoop niet dat je het hebt gedaan. Misschien heb je het wel gedaan. Nou ja, dat was misschien wel je plichte trouwheid. Maar ik zou hem lekker in de fik... Nee, ik ga toch zeggen. Ik zou hem in de fik steken. tijdens de relatie heb ik ook opgemerkt dat hij soms een lege blik had met zwarte ogen. Ja, dat is wat ik in het begin al vermoedde. Dan zo'n rare Amerikaanse horror scène waarbij je... in zo'n dorp komt waar eigenlijk iedereen overleden is. Dat kwam dus straks toen ik hierover begon te lezen, kwam dat al een beetje bij me op. Deze mensen leven niet echt. Die leven allemaal ook in script. Kunnen alleen maar op een bepaalde manier zijn en reageren. En die zijn gewoon dood. Dit is heel akelig. Maar je had dat nog niet door, omdat jouw gevoel op dat moment nog verdoofd was. Je behoeften, je eigen behoeftes, die waren verdoofd. En je dacht, god, het is een leuke, lieve, vriendelijke man. Die aan de buitenkant heel aardig doet. Je radar was nog niet intact, want ik kan niet aanwijzen, maar je radar zit in je buik. Hè? Daar kan je voelen wat er aan de hand is. Net als paarden bijvoorbeeld, die voelen ook, of honden. Die voelen meteen achter licht. Nou, je kan hem nu niet zien, maar er ligt mijn Rhodesian Ridgeback. Nou, die 9 van de 10 mensen moet hij gewoon niet. Dan loopt hij met een boog omheen. En soms gaat hij op iemand af, omdat hij gewoon zijn instinct volgt. Dat kunnen dieren. En zolang wij dit dus, deze verbindingen, waar ik het steeds over heb, niet intact hebben, kan je niet voelen. Dan ga je op die mooie woorden en dat ik hou van je. En je hebt je plek op de boerderij. Je gaat eigenlijk een soort verdoofd door het leven. Nou, die verdoving ben je op aan het heffen met je haptonomie, met je schematherapie, met het ademwerk wat je doet. Ga je langzaam dit gebied weer tot leven werken. En de volgende keer als er weer zo'n pigem, volgens mij een oud Bargoens woord, als er weer zo'n rare snuiter op je pad komt, dan gaat de alarmbel af. Dan denk je, what the fuck, ik zie een lege blik. Dat gaan we niet doen. Oké, doe hem de groeten was het. Lege blik, daar waren we. En mijn nicht heeft laatst afzonderlijk gezegd ook een koude blik te hebben gezien. Ja. Ja. Ja, mooi. Ik vind deze relatie nog heel lastig om te overzien. Omdat het aan de ene kant heel warm leek. Aan de andere kant leek er geen oprecht gevoel te zijn. Het was doods. Er was niemand meer in leven. Ze leefde nog wel, ze ademde en ze aten en ze werkte op de boerderij en ze zorgde dat de oogst binnenkwam en dat hij weer gezaaid werd. Maar daar werd niet geleefd. En geleefd bedoel ik met emoties. Emoties. Behoeftes, grenzen, autonomie, met leven. Als echte levende wezens met elkaar verbinden. Vanuit kwetsbaarheid, vanuit speelsheid, vanuit... kracht, vanuit uitbundigheid. Dat zal er niet geweest zijn, vrees ik zomaar. Mijn intuïtie sprak volop. Maar omdat ik zo zoekende ben naar wie ik ben, en dus mega hoog score op de martyr, vraag ik me af, ben ik niet een narcist? En is het daarom stuk gelopen? Nou, ik heb het dan nu echt goed gelezen. Ik kan je echt gewoon vanuit de grond van mijn hart zeggen, nee. Ik heb niets, en dan ook niets gezien wat met narcisme te maken heeft. Dus alsjeblieft, onschuldig jezelf, gooi dat stuk weg, denk er niet eens meer over na. Dat heb je nu genoeg gedaan en dat moeten we allemaal doen in onze ontwikkeling. Hè? Dat is echt een mooi gebaar, dat je in de spiegel durft te kijken en zegt, hey, heb ik ook een filmpje over gemaakt, ben ik de narcist? Dus kijk dat filmpje, zoek het maar ergens op YouTube, op mijn kanaal. Een van de eerste filmpjes die ik daarover maakte, die zelftwijfel hoort erbij. Dus dat siert je dat je dat doet, maar doe het niet meer vanuit je zorgen maken. Laat dat stuk gewoon lekker los en ga voor jouw heling. Ga voor jouw heling. Hè, dus ben ik de narcist, is het daarom stuk gelopen? Nee hoor. Of zat er bij hem ook iets niet goed? Nou, daar hebben we het over gehad. Je zat gewoon in een akelig, griezelig script waar je gelukkig zonder kleerscheuren uit los hebt gemaakt. Zijn vrienden hebben me later overtuigd dat ik beter af ben. Aha, die zagen dat ook al. En gaven aan dat ik hem niet zo moest verdedigen.
Ja, dat gaan we natuurlijk ook steeds doen, hè? Dat gaan we ook steeds doen, dat hoort daarbij. Dat is ook een van de signalen, daar ben ik ook filmpjes over op aan het nemen nu. Als je met een verborgen narcist bent, ga je dit veel doen. Dan ga je iemand moeten verdedigen. Maar toch kan ik het nog niet goed loslaten en voel ik me een slechterik. Ik hoop dat we die voldoende getackled hebben. Ja, dat je dat niet meer voelt. En ik ben er niet voor om je een goed gevoel te krijgen. Want ik maak mensen net zo makkelijk duidelijk waar ze ergens mis zitten. Of wel een beetje om achter hun oren moeten krabben. Ik zou dit echt loslaten. Je bent absoluut geen slechterik. Je hebt een rotkaart van het leven, rotte kaarten van het leven toegespeeld gekregen. In de vorm van ouders die er niet op een goede manier voor je waren. En daar mag je van gaan herstellen. Dat mag je onder ogen zien. Daar mag je over rouwen. Hopelijk kun je iets helderheid geven. En mocht je nog meer informatie nodig hebben. Of moet ik inkorten? Nou, dat hoeft er niet. Laat het dan weten. Hartelijke groet, Sanne. Nou, je had nog een stukje gestuurd hier over die rollen in het narcistisch gezin. Maar daar hebben we het in het begin volgens mij voldoende over gehad. Hè? Dat je het verloren kind bent. Ja. Ik hoop dat je hiermee uit de voeten kan, Sanne. En anders dan mail je me maar weer. Stel gerust vragen nog daarover. Anderen ook. Als je een casus in wil sturen, doe de Heart Defender test. Doe de codependency test. Die link ik hieronder. Als je nog niet geabonneerd bent, abonneer je. Het kanaal groeit als groene kool. Comment ook onder de video. Laat me weten wat je ervan vindt. Doe een duimpje erbij. Dan komt het allemaal in het algoritme. En dan bereikt het nog veel meer mensen voor wie dit hartstikke hard nodig is. En we leren met z'n allen. Yes, hey, hele mooie dag.